Het is nu 11:30. We gaan toch nog even doorzetten naar de Westersingel. Omdat het vermoedelijk een heel klein kwekerijtje is. Hoeven we niet met grote getalen naartoe. Dus ik wou even voorstellen de AE in ieder geval even mee. En kijk ik ook even naar Marcel. Marcel die maakt de foto's. En dan gauw op wij naar de binnenstad van Ljouwert. Er binnen signaal dat er in een gebouw onder Westersingel hennep kweekt wordt. Ik heb een machtiging om binnen te treden. Dus ik wilde even binnen gaan kijken. Ja? En uw vriend is die wel woonachtig? Die komt zo terug. De politie ondervraagt de bewoner die het even later thuis komt. De 29-jarige man wordt arresteerd en van verhoor meegenomen naar het politiebureau. Op zijn slipkamer wordt een groot planten aangetroffen, haastklaar voor de handel en met een waarde van €9.000. Hier gaat het dus om die topjes. Hier zit de THC in en dit wordt dus straks nog gedroogd en vervolgens gerookt. Maar het plantje staat er mooi bij. Schat zelf als ik kijk naar de voedingsbodem, toch wel meer dan 100. Wel ongebruikelijk op deze manier, omdat ze vaker wat verder uit elkaar gezet worden. Betekent ook dat je meer opbrengst genereert. Er is grote zorg bij de politie over het brandgevaar van kwekerijen in Wenningen. Vanwege de minne onlast van elektriciteit had er het brandwest in Wenwiken op het Jereveen en Nijewanne dat hennep op chemicals kweekt wordt. Dat wie ook op de Westersingel het geval. In dit geval zie je dat de elektriciteit waarschijnlijk niet heel erg professioneel is aangebracht. Brandgevaar groot aanwezig, vooral in zo'n oud pand als in de binnenstad. En het risico dat als dit in de brand vliegt, dat er behoorlijk wat gevolgen zijn voor het pand zelf en de mensen die hier wonen, maar ook voor de buren hiernaast gelegen. De politie had dit hier 90 kwekerijen in Friesland oprollen. De planten die het aantroffen binnen worden voortdurend vernietigd.